Het zei je nou, die papers gazes man. Weet je wat? Het is bij belangrijk. En die is zo oer man. En, yo, yo, oh, ja. Die redt mij gevan. Die redt mij gevan. Die redt mij gevan. Want ik als hij verloren schaap. Die redt mij gevan. Die redt mij gevan. Die redt mij gevan. Want ik als hij verloren schaap. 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 Die redt mij gevan. Die redt mij gevan. Die redt mij gevan. Die redt mij gevan. Ik als een verloren schaap. Ik als een verloren schaap. Ik als een verloren schaap. Die redt mij gevan. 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 Ik als een verloren schaap. Ik als een verloren schaap. Die redt mij gevan. Die redt mij gevan. Ja, die redt mij gevan. Ja, die redt mij gevan. Ik als een verloren schaap. Ik als een verloren schaap. Ik als een verloren schaap. Die redt mij gevan. Mij gevan. Die redt mij gevan. Zei je nou? Oh ja.